De Organization of American States, OAS, organiseert vandaag een eendaagse Internationale Scholarship Beurs. Heb je gedacht aan het studeren in het buitenland, maar je hebt de nodige funds niet ervoor? Nou, wij hebben hier wat informatie gehaald voor jullie. Kom maar met ons mee. From which embassy are you? Argentina. And Argentina is giving scholarships as well? Yes, we're giving scholarships. Mostly the scholarships are for master's degree and PhD programs, as the public universities in Argentina are free. So undergraduate studies are free. So that's how it works. Some universities are giving 50% scholarship, as the master's and PhD programs are normally a little bit pricey in Argentina. But we do encourage people to go and have a look about what Argentina has to offer. And which studies can they choose from? Health or engineering? Including health and engineering, yes, there's a medical doctor career, medicine or nurse. There's anything related to biology or biotechnology also available. There's engineering, architectural, industrial design. There's a big branch of different careers in the social sciences that go from economy and sociology, social science expert, political science, psychology, and pretty much you name it. I don't think there's a career in Argentina that we do not have, so we have a big variety of careers. So you said some of the studies are free and some are 50% off. Yes, the studies that are free is the undergraduate studies. So for you to become a medical doctor, to become a lawyer, to become, like my case, I became a lawyer for free. I didn't have to pay anything. And at the embassy, we give visas to South American nationals that want to study for free in Argentina, because Argentina gives that opportunity to South Americans. Suriname is a part of Mercosur and UNASUR, so it's easier to actually get the acceptance, as there are agreements with the universities to accept more students coming from these Mercosur and UNASUR countries. So that part is free, but for the post-degree, the master's and the PhD, the doctoral part of the thing is paid. So we offer that, not we as a government, but the universities offer a scholarship that goes from 50% to less than 20, 15, up to 10% scholarship to help them. As the post degrees are a little bit more expensive in Argentina than the other courses that are free or very affordable. So I should say the public universities are free and private universities charge, but they're not pricey in the undergraduate program. But the graduate program, then yes, there's scholarships depending on which university and which career you want to study. They have different scholarships. So if the students want to apply or they want more information, where can they go? Information, they can contact us for more information, as we can provide at the embassy. We can provide that information. They can call us or send us an email, and we'll be happy to answer more questions on how to apply in very few words. You need to get accepted by the university, and then the whole process of getting the visa starts. But Surinamese nationals do not get a visa to enter Argentina, so it's actually easier for them to, if they want, to just go as long as they are accepted by the university and start the paperwork in Argentina. En welke stand sta ik nu? De stand van de OAS. En wat is de OAS precies? Het is een organisatie van Amerikaanse staten. En Suriname is lid daarvan. Oké, en het bestaat uit verschillende landen waarbij de studenten een studiebeurs kunnen krijgen van elk land? Ja, dus er zijn 2 verschillende scholarships.
En je hebt de regular program scholarships en de PIX scholarships. En de regular program houdt in dat je een studiebeurs kan krijgen om te studeren in een OAS-lidstaat, een andere OAS-lidstaat. En de PAEC scholarships houden in dat je binnen de OAS kan studeren, maar ook met partners van de OAS. En welke studierichtingen kunnen de kinderen daar kiezen? Welke opleidingen? De meeste opleidingen wel, behalve medische opleidingen en talen. Dus alles behalve medisch en talen. En het is op bachelorniveau, masterniveau en PhD-niveau. Dus ze kunnen ook met een middelbare opleiding applyen. Ja, als je voor een bachelorniveau wil. En is het een full scholarship of moeten ze ook bijdragen? De regular program heeft een scholarship cap van maximaal 30.000 per jaar. 30.000? US dollar per jaar. En de andere hangt er vanaf. Er zijn verschillende typen scholarships en je hebt verschillende benefits. En waar kunnen de studenten zijn als ze meer informatie nodig hebben over de OAS? Ze kunnen op de website gaan kijken, www.oas.org. Naar welk land zouden jullie graag een beurs willen krijgen? We hebben verschillende dingen, standjes bezocht en ik denk dat het Brazilië wordt. Voor mij maakt het eigenlijk niet uit, hangt eraf waar de studiemogelijkheden eigenlijk het beste zijn en faciliteiten ook. Dus Brazilië vind ik het beste eigenlijk. Welke opleiding zouden jullie graag willen volgen? Ik zou graag medisch willen doen, of fysiotherapie of farmacie. Eén van ze. En u? Medisch of psychologie. Wat zijn jullie vandaag hier komen doen? We zijn informatie komen zoeken over de mogelijkheden om in het buitenland te kunnen studeren. Ja, ook hetzelfde. Informatie over welke mogelijkheden er zijn voor die buitenlandse studies. En heb je die informatie gevonden? Ben je tevreden? Toch wel, maar men verwijst je meer naar de website om even te gaan kijken of dat precies is wat je wilt. Ja, toch wel een beetje, maar ik vind dat ze meer konden uitleggen, want en ze zeggen de meeste studies zijn masters scholarships. Ja. Masters scholarships. En welk land interesseert jou het meest tot nu toe? Het land dat me interesseerde heb ik wel niet hier gezien, dus het is meer voor mij even checken naar een tweede optie. Ja. Nederland en USA. Waarvoor ben je hier vandaag? Om een beurs te vinden, zodat ik dan mijn studie verder kan afronden in het buitenland. En waarom het buitenland? Waarom niet Suriname? Omdat ik vind dat het buitenland toch wel betere kansen biedt op het gebied voor die studie die ik dan verder wil doen. Ja. En heb je de informatie die je zocht hier gevonden vandaag? Nog niet precies. Ik moet nog één stand bezoeken waar men me heeft gestuurd, dus ik ga daar proberen om te kijken wat ze me kunnen aanbieden. Oké, en welke studie wil je in het buitenland gaan doen? Audio-vision. En welke studie doe je nu? Ik ben nu op het HAVO en in de middag, dus in mijn vrije tijd ben ik dan in die richting bezig, dus te werken. Ja. Well, the United States as a government does not offer scholarships for the undergraduate student. There are some opportunities for graduate students through the Fulbright program. Scholarships are offered individually by the individual universities and colleges in the United States. And for that, students would have to look on those individual websites. And what do the students need? There's a basic package, the SATs, which is the Scholastic Aptitude Test. If you're coming from a non-English speaking country, which Suriname is, they'll need to take the TOEFL, which is the test of English language abilities. Schools also have individual requirements, and again, that's school specific, and they'd have to go onto the school's website. But there will be an application. It's a multi-page, multi-part application. Probably the most important part of that application is the student's personal statement, why it is they want to go to that particular school. And that really weighs heavily on the application process for the student. Okay, and how many universities can they choose from? There are well over 4,000 universities and colleges in the United States. Now, most of those are private institutions, and they're non-profit private institutions. But every state has a state university system as well. Many times those are less expensive than a private university, but there's still an application process for all universities that every student has to go through.
Okay, and the scholarships, do they have to pay for it or is it a full scholarship? Again, that depends. There are different types of scholarships. There are sports scholarships, athletic scholarships, and there are academic scholarships. There are also needs-based scholarships based on the student's financial situation. And sometimes those scholarships are 4 years for the entire undergraduate career. Sometimes they're year by year. It really depends on the student. But in every instance, the student has an academic requirement to keep their grades at a certain level to maintain their scholarship. So if the students here think about studying in USA, where can they specifically go? To the website or the US Embassy in Suriname? That's a great question. First, I hope every student considers studying in the United States. We certainly want them. But they can go to a website called Education USA and just Google Education USA. And that's the clearinghouse that we have from the US Department of State. And that'll give them information on local resources that they can go to. At the U.S. Embassy, we have an Education USA advisor, and her job is to advise and counsel students and their parents on the process by which they apply to schools in the United States. So we do have resources available at the embassy. Our Education USA advisor will do programs. She will do presentations for groups. And we have a sign-up sheet here at our desk if they want to be invited to one of those presentations. We dragen de PAHO uit, de Pan American Health Organization. Dat is een organisatie gespecialiseerd is in health. Dus we willen bekendheid geven aan onze organisatie en wat we allemaal doen. En wat bieden jullie vandaag aan op deze beurs? Rut, ga jij verder ook wat zeggen? Wij willen natuurlijk studenten motiveren om een studie in health te doen. En wat wij tot nu toe wel nog alleen aanbieden zijn scholarships in Mexico en Brazilië, maar dan op masteropleiding. Dus je moet eerst je bachelor hebben gedaan voordat je je masteropleiding kan volgen. En is het dan een bachelor in any studierichting of is het een specifieke studierichting die jullie ondersteunen? Nou, het kan any studierichting zijn, maar we zijn eigenlijk wel meer zeg maar health related. Dus ja, toch wel meer met gezondheid. Want de opleidingen die we bieden zijn masters in health related issues. Dus in feite iemand die een management course doet kan een mastersopleiding doen, maar dan en dan terugkomen en dan in een health sector werken, maar dan op een... management is ruim, toch? Dus je hebt ook health management. Je hebt human resources voor health. Management kan je eigenlijk overal op inzetten, toch? En hoe staat het? Zijn de verpleegkundigen van Suriname die de COFAP hebben afgerond ook... hebben zij ook kans op deze scholarship of is het niet voor hun bestemd? Nou, dan moet je echt op die link gaan, want ik weet niet precies wat die application rules zijn, dus die hoe zeg je dat? Die toelatingseisen. Maar zodra het een bachelor's is, dan kan je in aanmerking komen voor die masters. Dus ik zou zeggen, probeer het gewoon. Kijk op die website, toch? Want we hebben die links. Dus kijk op de website en dan krijg je die informatie. Wie komt er allemaal in aanmerking voor een financiering? Alle kinderen die aan een hoger onderwijsstudie willen doen in Suriname, mag bij ons een studielening aanvragen. Wat zijn de vereisten om een studielening aan te vragen? Je moet een Surinaams paspoort hebben en je moet natuurlijk in Suriname willen blijven om te werken. We ondersteunen tenslotte of we helpen kader bouwen die in een Suriname moet werken om aan de opbouw van Suriname te werken. En we zijn gericht op hoger onderwijs. Wij maken geen onderscheid in de onderwijsinstelling. Any onderwijsinstelling mag je kiezen. Je mag naar ADEC gaan, je mag naar IOL gaan, maar je mag ook naar de Academie voor Hoger Kunst en Cultuur gaan. Je mag naar PTC gaan, je mag naar anyone, Boshuizen, FHR, Janssen en Partners, noem maar op. Allemaal die er in Suriname op dit moment hoger onderwijs en studies aanbieden, zou je kunnen studeren. Het proces is dat je gewoon een aanvraagformulier invult en bij ons indient. Aan de achterzijde van de aanvraagformulier staat natuurlijk een lijstje van een paar zaken die we sowieso heel hard nodig hebben om een dossier te vormen. Omdat we per slot van rekening een lening geven.
En daar moet je natuurlijk een kredietdossier voor samenstellen. Maar het meest belangrijke is dat je ons bewijst dat je bent ingeschreven. En dat je daarmee natuurlijk bij ons gaat. Een aanvraagformulier bij ons ophalen helpt. Maar ook gewoon een aanvraagformulier downloaden van onze website www.fss.sr. Maak het heel makkelijk, staat voor Fonds Studie Suriname, fss.sr. Vandaar kan je een formulier downloaden, vul je formulier in, deponeer het bij ons. En dan hebben wij natuurlijk een document om contact met jullie op te nemen, om dan natuurlijk verder te gaan. Maar wij financieren ook studies in het buitenland, noemen we dat. Dat wil zeggen dat de wereld voor onze kinderen open is. Het meest belangrijke is dat je heel bewust een studiekeuze maakt. Ga na, denk na. Wat wil ik doen? Waar wil ik naartoe? Weggaan alleen is niet de optie, maar een bewuste studiekeuze doen, een bewuste land uitkiezen, een bewuste organisatie uitkiezen. Omdat iedereen, de landen geven beurzen en dan is er full scholarship, maar er is ook een gedeelde scholarship. Dat betekent dat je een deel van de kosten zelf moet opbrengen. Wij zijn bereid dan om een deel, dat gedeelte voor je te financieren. En als je terug bent, werk je hier en betaal je ons terug. Maar je zou ook in die andere landen kunnen browsen naar een studie die jij graag wil doen. En daarvoor dan gewoon een normale studiefinanciering aanvragen. Wat we vragen is dat je je Surinaamse paspoort hebt en dat je terugkomt naar Suriname. Dat is wat we vragen. Wij van Miss Coropassie hebben jullie een kijkje laten nemen in de verschillende stands die er hier waren. Er zijn verschillende landen, verschillende organisaties, dus er is genoeg keus voor jou om een land te kiezen om je studie voor te zetten. We hopen dat we jou genoeg hebben kunnen informeren en dat je de informatie zeker gebruikt. Like en follow ons op Miss Coropassie op Facebook en ons YouTube kanaal.